Dit moeten we niet normaal gaan vinden. Dat zei Johan Derksen in het programma Voetbal Inside over een geslachtsverhoring van een Belgische presentator. Nadat René van der Gijp maar een pruik op de presentator belachelijk maken. Ja, het jouwt maar weer zo dat er een taboe leidt op transgenders. In de documentaire van radioprogramma Bureau de Vries en op haar eigen blog helpt Manon Barendsen dat taboe vol slijn eraan. Welkom, fijn is de best. En ik radiomaker Geertje de Vries. Ja, want je hebt een bijzonder mooi document maken. Dat ken ik wel zeggen, is dus de jaren snijden op radio. Maar nou ja, ik begin maar even bij Manon. Want heeft dat mooi gekregen trouwens van het voetbalprogramma? Ja. Het is altijd wel leuk als er iets gebeurt met transgenders in Nederland. Dan staat mijn telefoon rood, want dan uit alle hoeken dan attenderen mensen mij erop. Dus ik was er vrij gauw achter. En wat wie een gevoel erbij toen het eerst? Ik vind dat het een beetje jammer. Juist door dit soort dingen blijft het moeilijk. En dat het niet normaal is, dat is ook... Dat zou het, hè? We moeten dit niet normaal gaan vinden. Dat we dat niet normaal moeten vinden. Dan kijk ik daarna en denk ik... Ja. Dat maakt het zo lastig voor ons, om het nou even zo te zeggen. Want het is volgens mij wel normaal. Ja. Nou, we zullen eerst die verhaal beginnen en een stukje beluisteren uit de documentaire. Maar Geertje, zit er dan nog een taboe op? Is dat er een begrijp, daar stel je iets zo maatje woest? Ja, nou, volgens mij zit er nog wel wat taboe op. Ik weet net hoe het met mij zit, maar als ik jaren over een transgender, dan begint het toch altijd wel even dat ik denk, hé, hoe zit dat? En net dat ik denk van het is het mooi net of zo, maar het is toch, het is oors als oors. En dus als programmamaker en als journalist ben je daar altijd wel alert op. Daar wil je meer van weten. Je wil weten hoe dat zit en dat uitziet je. Dus ik hier dat ik al heel lang in de Holle om daar is een programma over te maken. Ja, nou, de heeft als we het over slachtoffers praten, maar de heeft een gewillig slachtoffer. Want man, wat heeft nou een soort verteld, hoe die tijd als Mark. Ja. En daar is toch eigenlijk heel lang al het gevoel is van dit klopt het net. Hè? Nee. Hoe lang wisten ze dat al? Nou, als kind had ik al door dat er iets niet klopte. Maar ik wist niet precies wat dat was. Ik had een soort onbestemd gevoel en daar bleef het bij. En als ik dan naar mijn ouders keek en naar mijn broertje, dan zag ik hun drieën. En ik had het idee dat ik er niet bij paste. Wel bij de familie, maar niet als mens. Er klopte iets niet. En zo gaandeweg mijn jeugd werd het steeds duidelijker wat er dan niet klopte. En tot ik op een gegeven moment in een boek echt het verschil las tussen jongetjes en meisjes. En toen dacht ik, oh, en daar was ik echt heel sip om. Ja. En nou ja, zo ontdek je steeds meer erover. Ja, want vond ik wel een hele treffende stukje uit die documentaire is dat je vertelt toen in Paken. Ja. De omschrijft me als een patriarch, hè? De man van de familie. En die stoomde daar als jongetje kleren om die rol over te nemen. Wilst jou toen al toch? Ik was het natuurlijk zijn eerste kleinzoon. En dat vond hij helemaal geweldig. Dus hij leerde mij timmeren en zagen en doen. En altijd gehoord dat ik dan de familienaam door zou zetten en het stamhoofd zou worden. En dat ging maar door. En op zich vond ik dat niet erg. Alleen ik zat nog bij het mysterie, waarom zijn meisjes meisjes en jongetjes jongetjes? En waarom ben ik dan een jongetje? Waarom moet ik de boel dan overnemen? Dus dat was altijd wel een dingetje. Ja. En toch wel bijzonder, dat we dan een hele stap maken naar een paar relaties en dat er wat meer puzzelstukjes op de plak vallen. Dan versteert hij Paken en dan zit er bij de kist en dan denkt ze niet van hé. En dat is mijn andere opa. Oh, sorry, oké. Nee, geeft niet. Dat is mijn andere opa. Alleen, ook een hele lieve man trouwens. Maar die is toen overleden, 2014. En toen stond ik daarbij en toen dacht ik van, hij heeft mij nooit gekend. Of eigenlijk niemand kent mij. En zo stond ik daar, ik zie mezelf nog staan. Manon had hij nooit kend. Nou ja, toen bestond ook nog niet Manon, maar hetgeen wat ik in mij had. Ik had natuurlijk een hele façade van man om mij heen. En toen knapte er wat. Toen dacht ik moet er iets mee doen. Ik kan niet langer dit volhouden. Oké. Wat zullen we even naar een fragment uit de documentaire. Dat griepte mij wel aan. Want er komt een heel traject in. Dat besluit van ik wil dus vrouwen wezen, hormoonbehandeling, parteren, UMCG zit ik al in de documentaire. En dan komt het moment, hij heeft een geslachtsoperatie gewoon. En dan moest voor het eerst dat begin. Nou, we hebben wat foto's en het bloed bij elkaar gezet. Dus ik lig aan benen wijd en toen gingen ze me uitpakken. En toen voor het eerst zag ik mezelf. Nou, ik was zo gelukkig.
maar ik had niet verwacht dat het er zo mooi en natuurlijk uit zou zien. En er is echt een schede gemaakt met diepte. Het is echt wonderlijk. Ja, een wonder. Wonderlijk. Ja. Dat gevoel, Geertje, dit is best wel expliciet, hè? Ja. Als je de foto's, dat was het. Dat kun je eigenlijk helemaal niks schelen. Dat vertelt nog vol meer in die documentaire. Hoe is die zelf ontdekt heeft. Hoe wie dat verdij? Dat zei Iepen weer. Nou, prachtig natuurlijk. Voor mij als programmamaker is fantastisch dat Iepen en zo mooi vertellen kan over wat er gebeurd is. En net alleen nog alle lichamelijke aspecten, maar ook al die psychische dingen die erbij komen. Want natuurlijk is dat net makkelijk alle jaren. En dat stelt wel vragen die ten onvaak net stellen. Van hoe is dat dan dat die geslacht voort is? En als het een nijgeslacht krijgt? Ja, maar goed, wij hebben eerst een hele morgen hebben together, zonder dat ik maar iets opnam, hebben zitten te praten. En heb ik vregen van wat mag ik vregen? Nou, zei mijn non, vreeg je alles maar. Ik wil alles best vertellen. En nou ja, dan denk ik van ja, als mensen dat graag willen, dan vreeg ik je alles. En ik heb dus echt, alles gewoon vregen. Ja, we bewaren nog een paar dingen voor de documentaire. Ja. Misschien iets te betiet op de joen om dat te bepraten. Maar onder andere seksualiteit, de eerste keer vrijen maar een man. En hoe dat viel en alles ontdekken. Maar toch even naar die Iepenhiet. Wat is dat in die? Dat is het gewoon zo uitgooist. En nou ja, die foto's, lid misschien, dat kan mij het schelen. Het is wel een bewuste keuze om heel open te zijn. Vooral met zoiets als dit merk je dat er heel veel onduidelijkheid is. Mensen hebben allemaal ideeën over wat transgenders zijn. Ook heel vaak de verkeerde ideeën. Veel mensen. Nou, het wordt heel vaak bijvoorbeeld in een hoekje van seks geplaatst. Dat het iets te maken heeft met een fetish of een man in een jurk die zich gewoon wil verkleden. Het zijn allemaal ideeën die er overheersen. En ook met mensen die het volledig dan accepteren. En dan praat je, maar die hebben ook allemaal ideeën erover. Ja. En op een gegeven moment kwam ik achter, als ik gewoon precies zeg zoals het is, heel expliciet alles uitleg, dan zie je een soort besef bij mensen komen en dan is het ook goed. Ja, maar dat herken ik wel. Want wat je vertelde in die documentaire, onder oren dat gedoe maar het man wezen. En dat is de. Want op een gegeven moment zei ik, die Mark, die is voort. Ja. Na een paar hormonenkuren en kwam ze erachter, hey, ik ben die Mark net meer. Ik ben nou een vrouw. Ja, dat klopt. Dat was, daar heb je hem. Ja, daar is hij. Ja, dat was heel gek. Hoe zit je eigenlijk naar deze jongen dan? Als iemand die ik heel goed ken. Maar niet ben. Nee, hè? Nee, ik ken hem en ik weet wie het is als een broer of zo voor me. En op een gegeven moment besefte ik dat ik hem niet meer ben. Ook hoe ik denk en hoe ik voel en wat ik wil. En zoveel verschuivingen dat ik gewoon niet meer kan spreken van de persoon die ik was. Nee. Hey, en volgens mij zit die foto hier achter mij. Ja. Dit is echt de Mark Moin Butchie, hè? Ja. En laten we dan even naar de praktische dingen in. Want ja, daar was dus echt, de kist dus een geslachtsverhoring van. Maar de groeit is nog wel eens hier. Het wordt steeds minder. Het wordt steeds minder, maar we mochten van de middag even maar die mooi naar een ontharingskliniek. Nou, we zeggen het wel, hoe dat eruit ziet. En dan komen de pulsjes weer. Mm-hmm. Ik laat mijn baardharen lezen. Natuurlijk als biologische man heb je natuurlijk een hele baard. Die baard is gewoon niet dat past er gewoon niet bij, zeg maar. Gewoon echt iets wat niet klopt. Om de 6 weken dan ga ik hier naartoe en dan schieten ze met een laser de haarzakjes dood of zo. Kapot. Ja. Dus het heeft verder niet veel effect op het meer vrouw voelen. Het heeft wel te maken met me comfortabeler voelen in het lichaam dat ik heb. En dat ik de geslachtsoperatie al gehad heb, maakt me verder niet uit dat dit dan nog moet. Krijg ik meteen weer een verbrande popcorn. Ja, klopt inderdaad. Ik zie ook heel mooi dat de haartjes hier er wat uitspringen. Dus dat is een goed teken. Heel langzaam wordt het telkens ietsje beter. Dus dat is echt heel fijn. Nou snap ik dat stel je ze Iepenhoep is, maar dan is het misschien wel jongens en vrouwtjes die het nog sjuggen. Mm-hmm. En die blog, ik volg die misschien wel net. Mm. Wat was het voor hun budget met dit verhaal? Ik wil vooral aangeven dat het niet vreemd is. Ik wil mijn ervaringen delen alleen maar om herkenning te creëren. Uiteindelijk heb ik er heel veel aan gehad dat ik op een gegeven moment de herkenning van, dit is het.
Ik weet zeker dat als ik als klein kind hier meer over had gezien, gehoord, gelezen, wat dan ook, dat bij mij eerder het kwartje was gevallen. En daarom probeer ik maar zoveel mogelijk openheid de wereld in te gooien, zodat misschien iemand die in hetzelfde traject zit daar wat van mee kan pikken. En eerder dan mij al stappen kan maken naar zichzelf vinden. Ja. Geertje, wat vies je ervan? Het kan ik een risico wijzen. Hè? Dat zeg je nou zo'n Belgische presentator die zei van jongens, ik weer een vrouw. Ja. En die wil het belachelijk maken. Ja. Ja, dat is het risico. Maar ik vind wel de manier waarop Manon haar verhaal nou dienen heeft. Nou, ik kan me net voorstellen dat mensen dat belachelijk maatje zullen, omdat het zo goed verteld is. En dat vind ik gewoon prachtig. Ik vind het echt heel mooi. Oké, dit is in de televisiestudio samen weer voorbij, zo'n peteer. Maar dus op radio nog een heel mooi verhaal van die, explicieter, maar zeker de moeite waard. Bedankt in ieder geval. Ook Geertje, bedankt. Ja, de documentaire is 19 jaar bij Bureau de Vries, op radio dus. En dat is tussen 11 en 12. En als je nou nog eens even zien wil op de blog van Manon, dan kun je dat wel naar manonbarendse.com.